De cultuurguru Wil Goebaren is vandaag met staatseer begraven. De 71-jarige Baren is vorige week vrijdag na een lang ziekbed overleden. In het NAC-centrum is er gisteravond de Siminetti gehouden. Deze is geopend met een kaarsenceremonie. NAC-voorzitter Siegmin Staphorst en dochter van oom Wil Jennifer Baren staken de kaarsen aan. Voorzitter Staphorst gaf aan dat Baren kennis had van tal van zaken. Die kennis heeft hij niet voor zichzelf gehouden, maar gedeeld met jong en oud. De Siminetti van oom Wil bestond uit voordrachten en zangoptredens. Avisa me do, avisi pe me go, na juwe, ki primi, dei fu dei. Dat mek me jim masra grani, me taki masra tangi, me gim masra grani, fu alabung, ni adu. Enkele fragmenten uit de optredens tijdens de Siminetti van Wil Goebaren. Vanmiddag was het weer een drukte van belang in het NAC-centrum. Cultuurkenners, familie en vrienden waren er om oom Wil de laatste eer te bewijzen. Ook de ministers Robert Pneu van Onderwijs en Joan de Goeie van Sport en Jeugdzaken brachten een laatste groet aan deze grote Surinamer. Kijkers, we staan hier in het NAC-centrum, waar op dit moment de uitvaartplechtigheid gaande is voor de cultuurdrager, de cultuurkenner, de guru van NAC, Wil Goebaren. De heer Baren die wordt vandaag aan de schoot der aarde toevertrouwd. En dat zal gebeuren op de begraafplaats Hodimi Krastidi. Hier in het NAC-centrum wordt dus nu de uitvaartplechtigheid gehouden. Wat betekent het heengaan van oom Wil, zoals hij genoemd wordt, voor jou? Persoonlijk heel veel. Ik weet nog dat aan de hand van mijn vader kwam ik het NAC-terrein binnen. En ik werd meteen door oom Wil en tante Frieda opgevangen als kleine jongen. En die zijn vanaf toen mijn culturele vader en moeder geweest. Zij hebben me wat het cultureel gedeelte betreft wegwijs gemaakt. En oom Wil later ook op theatergebied, artistiek gebied. En ik mocht samen met anderen zoals een Lucien Friese, een Humbert Oosterwalde, samen met oom Wil en Henk John trainingen volgen op het gebied van regie. Want toen moest NAC natuurlijk weer vers bloed zoeken om te regisseren. Zijn betekenis voor NAC als Afro-Surinaamse cultuurguru, zijn grote betekenis als begeleider en vormer van vele Surinaamse jongeren. Laten we bij deze gelegenheid het accent leggen op zijn rol met betrekking tot de ontwikkeling van je eigen identiteit als onderdeel van een nationale identiteit. Wil Goebaren, focus op het bereiken van zelfidentiteit. Als je jezelf
en je eigen komaf niet begrijpt en respecteert, zal je niet optimaal kunnen functioneren als mens. Tot zover NACS-voorzitter Siegmin Staphorst vanmiddag tijdens de uitvaarddienst van Wilgo Baren in het NACS-centrum. Wilgo Baren, die 71 jaar is geworden, is vandaag met staatseer begraven.